Meldingen ernstige aanrijding op de Hendrik Algraweg. Vanmorgen kwart na jouw zon. En wat trof je morgen? Nou, dat een lichte persoonauto onder een vrachtauto sketten weer. En de bestuurder zit nog in die persoonauto. En die auto helemaal onder de vrachtwagen sketten. En ja, die krijgt onder de waaihellen. En ze zijn nog bezig om de bestuurder, die overleden is, om die nu uit de auto te halen. Dat op de bron wacht. Ja, zie je een derde dus te betreuren. Hoe is het met de vrachtwagenchauffeur? De vrachtwagenchauffeur die is overgebracht door de ambulance naar het MCL. En wat ik get is dat hij hoofdletsel heeft. Maar hij is onbespreekbaar. Heb je enig idee hoe het ongeluk bad is? Nou, wat hij verstelt, dat is door de verkeersongevalanalyse die dat de bestuurder van de persoonauto op de verkeerde weg terug te komen is. En dat toen een fatale omrijding gepleegd van het.